We zijn bijna in Spaarnwoude, of misschien zijn we er al, bij de RC Crawlers. Die rijden vandaag met crawling auto's, met schaalmodellen en van alles en nog wat. En we mogen zelf ook rijden, is al toegezegd door Frits. Frits Jansen die is de voorzitter van die crawlclub. En die was heel enthousiast dat we langskwamen. Nou, we gaan het zien zometeen. Dit is de weg in ieder geval die we moeten hebben. Laaglandersluisweg 12. Met de hondbouwvijver. Ja, want ze doen ook in de bootjesvaren, zeilen en zo. Oké. Okay. Dat zei Frits nog. Nou. Bij gladheid wordt niet gestrooid. Nee, ik weet het niet. Shooting range, dus dan kan je skieten. Kijk hoor. Ja, ik zie de baan al. Net hier voorbij. Daar rechts, dat is de baan. Daar zo. Ja. Ja, we eerder zijn dan Frits, dus 10 voor 10. Ja, we zijn vroeg. We zijn vroeg vogels. Vroeg vogels. We willen alles meemaken. Ja. Early birds is nothing. Koffie. Dit is de baan, of een stuk ervan in ieder geval. Ja, die ga ik... Helemaal een huisje met een tuintje en een veranda. En er is iemand daar aan het werk. Ja, met zo'n hakker. Ah, oké. Okay. Die is gewoon het hoge gras aan het weghalen. Het is wel heel gezellig hier. Kijk wat een gave plek eigenlijk. Lekker zitten daar al, loungehoek. Oh joh, het gaat helemaal door daar. Dat hoort er allemaal. Jee! Ja, het is een groot terrein. Daar wil ik hierheen. Ik had gehoord dat het. Het loopt helemaal door, dat is honderden meters. Ja. Met allemaal poppenhuisjes aan de kant. Dit is heel veel groter dan ik dacht. Of op het filmpje heb gezien. Hier moet je echt naartoe komen om te zien. Hey. We staan ons al te verbazen over hoe groot het hier is. Wat leuk. Ja, geinig, hè? Ja. Ja, het begint natuurlijk. Het is in 3 fases opgebouwd eigenlijk. We begonnen met dit stukje zo, zeg maar in de vorm van een hockeystick. Oh ja. Ja, toen konden we op een gegeven moment het stukje die greppel onder die bomen erbij krijgen. En dan later van de parkeerplaats. Ja, en uiteraard kunnen we hier een beetje zo in de ronde rijden. Je mag gewoon overal. Ja, weet je, als er voor de rest niet te veel activiteit is. Nee, want ze rijden ook met gewoon echte off-road auto's. Er wordt motocross les gegeven. Klopt. Kijk, dit gedeelte dat is voor kwats. Dat is een soort fun oefenbaantje. Nou, de reis af en toe een blind doek met meters bier erop. Nou, hier is een kwartbaan. Oké. Okay. Nou, daarachter, het is een heel uitgebreid gebied toch wel. Ja. En, een beetje aan het verkennen net. Ja, ik denk we gaan even lopen. Ja, weet je ook dit stukje bij die heuvel, hè, daar aan die kant. Nou, er gaat een Land Rover. Ja, je kan helemaal omhoog daar. Ja, nou het leuke is, als wij, we beginnen als het nou weer een beetje goed weer is, beginnen we met de vrijdagavondritten, zeg maar. En als er dan geen activiteiten van Action Plan of zo zijn, dan laten we eigenlijk onze baan voor wat het is. Dan gebruiken we het hele gebied. Ja. En dat is toch veel mooier. Oké. Dan ga je gewoon lopen, auto bij je.
Met een groepie. En was een stel kleuters achter elkaar dan met een autootje. Ja. En maar zelfs in de winter vind je het ook leuk om spoortjes in de sneeuw te trekken. En dat, Het gaat gewoon het hele jaar door dus. Ja, gaat het hele jaar door. Wat leuk. En voor 7,5 euro kan je een dag rijden? Je kan een dag rijden, dat is de gastrijdersprijs. En voor 50 euro en voor een heel jaar. Ben je gewoon binnen en lid, ja. Wat leuk. Ja, weet je, op een gegeven moment koop je zo'n autootje omdat je in aanraking komt met het gebeuren. En dan ga je ze in Uden rijden of in Maastricht die kant op. En, dat is allemaal ver weg. Ja. Dat is allemaal dik en anderhalf uur rijden. Toch zoiets van, we moeten eens wat in de buurt maken, maar ja. Dat was er niet. Dus nu, we bestaan nu zo'n 4 jaar. Hoe ben je in aanraking gekomen met deze plek? Heb je hem benaderd? Of? Nou ja, ik ken deze plek al. Ik rij vanaf mijn 16e met de brommer hier al langs en met de motor op een gegeven moment. Gesneden koek. En ik kon het wel dus. Ja. Maar en de grap was, dat op een gegeven moment ging je vragen van, goh, kunnen we dit hier gebruiken? Of heb je misschien een stukje grond wat niet gebruikt is door jullie? En dan dachten ze eerst van, ja, wat zijn dat voor mannetjes, hè, met autootjes. En toen ze het concept hoorden, dachten ze wel zoiets van, ja, dat valt eigenlijk wel binnen onze groep. Maar jullie doen het in het klein. Het is puur off-road. Dan kregen we dit eerste stukje. En ik moet zeggen, de eerste dagen dat we hier stonden, of de eerste dag dat we hier stonden, dat we mochten beginnen met onkruidwieten. Oh ja, zelf doen. Het helemaal vol met van die bramen. Nou, dan denk ik echt van, jezus, heb ik hier wel zin in. Ja. Het was een ben. Ja. Wat een onkruid allemaal. En ook die greppel met die boompjes, die daar was jaren niks aan gedaan natuurlijk. Er lag allemaal takken in en rommel en weet je wat, voordat je daar containers, troep hebben jullie gesnoerd. Daar kon lopen zonder je ogen een tak te hangen. Ja, even zoet. Ja, dat was. Maar nu? Maar het is nog steeds veel werk, want we moeten nou iedere week moeten we gaan maaien. Ja, ik zag al iemand bezig met een trimmer net. Oké. Die was daar even achter de boompjes bezig. Ja, dat hoge gras heb je niks aan, dus dat moet dat is niet leuk. Plat. Het ziet er veel verzorgder uit als, als het een beetje gesnoeid is allemaal. En doe je daar nog iets met iets van competitie of is het gewoon voor de lol of zijn er prijsjes? Het is gewoon puur lol. Ja. We hebben wel een keertje gehad dat we in onze, we hebben een zandheuveltje erachter. Waar we op een gegeven moment paaltjes hadden neergezet waar je doorheen kon rijden en zo. Maar dat is pas één keer gebeurd, dat willen we wel meer gaan doen. Maar een parcoursje met een wedstrijd element. Ja, dat willen we wel gaan doen. Okay. Dat zit wel in de planning. Al die auto's zijn compleet anders. Dus, je hebt natuurlijk auto's met zelfs met dubbele achterassen en je hebt kortere en tanks. Auto's met veel tanks. Dus het is nooit een eerlijke competitie, het is gewoon voor de fun. Weet je, voor dat soort dingen pakt toch iedereen aan, want mensen met vaak meerdere auto's. Ja. Dan pak je voor dat soort dingen toch het autootje waarvan je... De best geschikte, Want je hebt zeg maar het crawlen, het kruipen over stenen en moeilijke dingen. En je hebt het schaalrijden en dan probeer je je autootje zo echt mogelijk, dat als je hem op een foto ziet, dat je denkt van hey, nou, een model, lampen die werken, lieren voorop. Lieren werken. Daar is een groot verschil in dan. Ja, het is heel veel. Weet je hebt modellen die hebben 2 versnellingen. Je hebt ook nog dat ze de differentiels kunnen lokken, voor, achter of beide. En, op afstand? Ja, dat zit af. Met een servootje schakel je dat in of uit. En dat werkt heel goed. Ja, je staat je kan verbaasd staan wat zo'n ding kan hoor. Ja, ik ben benieuwd zo meteen. We hebben een clublid die heeft een oranje autootje met een wit dak. en die testen we zelfs als onderzeeër. En het blijft lopen, dat is niet te geloven. Het is helemaal gesealed, waterproof. Ja, hij kan wel met alles in het vet zitten. Maar hij kan... Die test hem echt tot het ultieme. Doet hij dat bij die, er is daar een zeilvijver toch? Doet hij dat daar? Maar in de plassen, in het gebied, er staan zoveel diepe uitgesleten plassen van de echte landrovers. Dus dat is vaak wel, dat is wel kniediep. Ja. Ja, dan gaat hij onder water. Jullie ook al Action Planet Sparrenwoude. Ja, dat is ook RC Planet. Ja, RC Planet. Ja hoor. Over schaal gesproken. Even de daklampen eraf, maar dat zijn eigenlijk schroeven. Heel gedetailleerd. Solar schermen erop.
Ja, dit zijn ook echte. Je hebt gordijntjes gemaakt van keukenrol, toiletpapier en bloemetjes. En dat hoofd wat daar tentoonsteld is, dat is een nooi, hè? Ja. Er zit een hoofdje in. Ja, hij doet het. Je zou de onderkant moeten zien. Dat is echt nog mooier dan de bovenkant. Nee, echt hoor. Bladveren, kardan voor, achter. Div voor, div achter. Mooi hè? Ja. Heel gedetailleerd. Erg, erg mooi. Ja. Nu moet je het doen. Nou ja, dat hoop ik wel, ja. En dan heb je een ander probleem. Dat heb ik weer wat anders, ja. Het moet nooit makkelijk gaan natuurlijk. Nou ja. Lekker veel klooien bakken, zoals ik dat alles doe. Maar ja, ik heb er nog drie bij me. Dus, Niet voor één gaat te vangen. Is dat een Toyota? Ja. Hilux. De Hilux, ja. De meest onverwoestbare auto ter wereld, toch? Of zo, in het echt. Ja, de topkeer dat ze dat goed. Ja, in de zee gepleurd en van een, in de brand gestoken. Ja. En is helemaal gedempt. Ja, dit is degene waarvan je de... kan lokken en zo. Oké, die diffs kun je lokken. Ja, als heb je een spinnend voorwiel. Met een machine. Oh ja. Wie maakt al die huisjes? Ze waren wel mooier, maar dit heb ook wel wat, vind ik. Ja, dit heb je zo'n oud Hollywood filmdecor van de jaren 50. Ruim 4 jaar buiten. Ja. En iemand heeft eens wat latjes nodig gehad voor een ander projectje. En, Oh ja, even geleend. Wel een beetje recht voor zitten. Ja, je moet meer naar het hek toe. Minder praten. Ik krijg geen twee dingen tegelijk, hè. Diepe concentratie natuurlijk. Ja, ja. En dat is doorheen te rijden. Ja, en weet je wat ook veel gebeurt? Als ze meer om je heen rijden, dan kijk je naar een andermans autootje en dan blijf je zelf gas geven en dan gaat jouw auto de prut in. Ja, dat valt om. Kling. Ja, mijn broer die had van zijn zwager een oud biervak ding gehad. Of wat het ook is. En stickers erop. En, ja, zet maar neer. Ja. Nou, net, weet je, met treinen doen ze toch ook, heel diorama. Dat maakt die hobby ook wel leuk, dat je... Ja, je bent heel gefocust. Weet je, dat met heel veel takken van RC hebben we dat mensen ook zo gefocust zijn, dat je eigenlijk al je sores en beslommeringen vergeet. Ja, dat is met alle hobby's natuurlijk. Ja. Ik zou wel lekker gaan als je nu ook het even doet. Zal ik hem er even overheen gooien? Dan krijg je hem zo weer terug. Ja, weet je, de ene keer rijden zo tegenaan en nou... Ja. Beetje zenuwachtig. Je mag niet over... Ja, hij moedigt ons aan om hem af te leiden. Je gaat eromheen. Ik ben er ook zo, als het... Als het niet lukt, dan ga je gelijk... Fuck it, ik rij me straks wel even overheen. Dus deze is bijna nieuw? Ja, ik ben dit anderhalve week. Oké. Okay. 2 weken. Dus je derde rit? Ja, zoiets. Mooi. Ja. Hoe ben je zo gekomen? Mijn collega. Een collega van werk? Ja. Oké, op die manier. Ga eens mee. Ja. En dan sta je hier. Ik ben meteen verkocht. Ja. Nou, ik hoor dat je ook... Dan ben jij Frans? Nee, dat is... Dat is weer een ander. Dit is de andere collega van. Oké. Okay. Er werd gezegd dat jij onderhoud doet hier en zo. Nee. Dat is je broer. Oh. Ik haal iedereen door elkaar. Die komt ook nog. Ja, die is er. Die is er. De grasmaaier. Oh. De grasmaaier. Die was al bezig dat jij aankwam. Ja, ja, ja. Jullie lijken een beetje elkaar. Een beetje wel, ja. Volgende, ja. Ja. Heel voorzichtig met je trekkervingertje, zeg maar. Ja. Deze linkerhand. Dit is het handigste. Dus het is net als een pistool, zeg maar. Ja. Als je trekt, dan gaat die, dan geef je gas. En duw je vinger uit, dan gaat die achteruit. Ja. Moet maar even heel voorzichtig in. Nou, ja, die is links. Het is gewoon links, zeg ja. Waar, heb je dit erop voor... als ik met één hand... Je hebt ook zo'n knop op je stuur in de auto, ja, zeker. Dan kan je, oh, natuurlijk. Zo, oh ja.
Als je met één hand, dan kan je de twee tegelijk. Als je zelf wilt filmen. Of ja, als je wilt filmen. Of een bellen bent zo, ja. Even kijken, even een beetje hoe dat werkt. Oh, dat kan heel langzaam inderdaad. Ja. Ja, dat is lastig als je hem niet gewend bent. Oh, stop. Want het kan zijn dat je er echt... Ik wil niet dat deze flikkert namelijk. Nou, dat doe ik niet. Als je het spuitwerk met 300 euro op. Nee, wow. Dat wil je dan niet, nee. Nou, is hij wel eens gevallen natuurlijk, maar... Ik ga hem er niet af laten. Oh. En hier gaat. Hij staat nog rechtop. Oké. Okay. Nou. Het zwaartepunt ligt best wel hoog, hè? Ja. De batterij ligt ook ja. In het bakje en zo. Ja. Hand of God noemen ze dat. The Hand of God. Ja, ja, hij doet het. Hij is er weer. Komt van Kevin Talbot, of die heeft ook weer van iemand anders. Maar als je ingrijpt bij het crawlen, is the Hand of God. Maar dat komt toch van die voetbal Maradona, dat doelpunt wat hij maakte ooit. Toen zei hij toch ook, hij heeft een doelpunt gemaakt ooit met zijn hand. En iedereen zag dat en dat is daar niet te van God. Yeah. Daar ken ik het van. Nou, oké, nou, er zijn verschillende versies dus. Oké. Dus er gaat wel eens wat stuk, denk ik. Yeah. En wat heb je er zelf nog voorkeuren? Bijvoorbeeld een soort type band, zachte band, een bepaald profiel? Nou, ja, dat moet ik nog uitzoeken, want ja, ik ben net 3 weken bezig. Ja, nou, dus, oké. Ja. Dus proefondervindelijk ga je aanpassingen doen. Ja. Komen er lampjes op. Er komen sowieso lampjes op. Boel bars en nou, dat zit er al op. Het is net als degene van hoe of wat. En, ja. Je kan hem maken zoals je wil. Ja. Is het een Bronco? Nee, ik ben eigenlijk deze Ford. Ford 150. 150 gewoon. Oh. Dus, pick-up. Van een oude Bronco uit de jaren 50 of zo. Die modellen, ja, die modellen lijken allemaal. Die vind ik altijd leuk. Ja. Ik vind deze trouwens ook mooi. Hij heeft een mooie grill. Dus, ja. Prachtig. Ja. Wat voor motor staat hierin? Ik heb geen idee. Je hebt echt gewoon op advies gaat, ja. Afgegaan. En... Dan moet ik allemaal nog maar even verdiepen in dat soort dingen. Ja, voorlopig lekker sturen. Ja. Dus het is best zonde ook. Het is zo relaxed. Weet je, het gaat zo langzaam en de entourage. Ja, ik heb het wel eens gehad met die snellere auto's, maar daar vond ik niks. Ja. Ik vind dit veel leuk om te doen. Ja. Ik vind dat we altijd wel wat hebben. Ja. Het uiterste van elkaar. Ja. Dat, ja. Dat driften en rammen en wat we gedaan dat hebben. Het uiterste concentratie en dat driften ja. Eigenlijk ook. Maar... En over nadenken als je op de helling staat van waar kan ik opsturen voordat het naar beneden gaat. Ja, dat is het. Wel gas geven of te weinig gas ja. Geven. Ik denk wel eens inderdaad dat snelle rijden doet. Dat je altijd, als je maar niet tegen een stoep rondt, als je maar niet dit. Ja, dat is hier een stuk minder. En nou ja. Wat net moest je hem wel even redden. Nou ja, de hand van God kwam er. Maar zie je waar we daar zitten. Ja, ja. Van koud, als je daar naar beneden komt. Ja, ja dan ligt hij laag. Ja, dan ligt hij laag. Maar ja. Dan heb je ook schade. Ja, ja Frits, hij kukkel hem niet om en prompt gooi ik hem een keer over de kop. Het is niet zo dat je geen schade oploopt hoor. Nee, dat geloof. Dat je niet al te hoog zit. Wat voor werk doe je? Ik zit op Schiphol, bij TCR. Het is een reparatiebedrijf voor de vliegtuigtrekkers. Oeh ja, die... En bagagetrekkers. Al eigenlijk wat blauw spul wat rondrijdt op vliegtuigen. Alle blauwe spul. De hele lage autootjes die zo die vliegtuigen bij een voor, ja. Voorwiel pakken en ja. Hem manoeuvreren. Bagagetrekkers die doen wij in onderhoud. Nou daar. Dus dat is allemaal in onderhoud. Ja, het is allemaal elektro hè? Het is allemaal elektra. Ja, ja, bijna alles gaan wordt elektra tegenwoordig. De slepen worden ook allemaal elektra. Ja, ja. Snap ik ook wel een beetje. Ja, dan zit je dus nu weer met een autootje. Ja, dus het komt dus echt dichtbij. Ja, dit is klein, dus je kan op een gegeven moment dingen uitzoeken en kijken wat je kan veranderen. Ja, dus, en naar je eigen. Ander velg is eronder, ander bandjes eronder, ja. Andere vering. Ik vind deze velg juist wel heel gaaf, maar ik bedoel, of zijn dit al veranderde velgen? Nee, het zijn nog originele. Originele. Ik vind het een hele gave bak. Ook zo'n lekkere jaren 70 look met die kleuren. Ja, ik vind het ook prachtig. Ja, zo'n indianenkop, wat is het? Ja, erop. Het is een heel groot stukje show, hè, eigenlijk ook dit. Best wel. Het is heel relaxed. Ja, is het toch? Is het ook. En het verlichting inbouwen lijkt me ook wel wat om te doen. Ja. En dan kan je gewoon doen zoals je zelf wil. Ja. Er staan helemaal geen regels aan of iets dergelijks. Nee. En dan stopt het nooit meer. Nee. Nee, dan is de sky the limit. Ja. En dan komt er een tweede auto. En na verloop van tijd ook een derde. Mag ik hem even oppakken? Ja, pak hem
Weer zo'n... De onderkant, Ralf. Mooi, hè? Mooi, hè? Dit is toch geil? Bijna wel. Dif. Motor in het midden. As naar voren, as naar achteren. Met homokineten, kruiskoppelingen erin. Dit is allemaal instelbaar. Dan wordt hij mee op hoog op plek gehouden. Je kunt ook zien dat je al lekker aan het, het schurenbakken bent. De olie komt er bijna uit. Nou, dat is wel meevallen, want het is vet. Het is vet, ja, van het witte vet. Nou, banden. Wow! Ja, dat is altijd met crawlers. Wow! Of je een babywangetje knijpt. Het is hartstikke zacht. Ja, dat is ook, daardoor heb je die grip. Ja. Oh man. Ik hoor lucht erin en uit sissen. Dus hij is hol en houdt zijn sterkte eigenlijk... Een schuimrubber in. Een schuimrubber ring. Dus, en dan heb je dit. Ja, mooi. Nou, ik zou zeggen... Veel plezier. Rossen met die bak. Ja, dank je. De leden van RC Planet die maken gratis gebruik van onze locatie. Ja. En als tegenprestatie maken ze het mooi en doen ze af en toe klusjes voor ons. Ja, dat is heel en zo bramig, kan je samen zijn. Ja, dus het past ook gewoon. Hè. Wij hebben natuurlijk gewoon onze 4x4 en kwad uitjes. Ja. Dat past wel bij elkaar. Ja, dit is alleen qua sfeer. In het klein, ja. Ja. Wat leuk. Ja, de leden zijn, ze hebben best wel veel leden, maar die komen vanuit heel Nederland. Okay. Dus ja, sommige mensen komen gewoon maar een paar keer in de jaar. Dus je zegt hoe druk zijn, ja, het zou leuk zijn natuurlijk. Ja. Ze doen echt wel hun best om af en toe nieuwe mensen aan te trekken. Ja. Dat is toch wel lastig. Maar het is een enorm groot terrein. Ja. Stonden bovenop en je kijkt tot weet ik hoe ver. En dan kun je met de four-drive auto's, met quads, met crossmotoren, je kunt hiken. Ja. Robinson. Ja, klopt. Ja, de motoren, dat is eigenlijk dat is een bedrijf dat al heel vaak bij ons de gast is voor het verzorgen van trainingen. Ja. Met motoren. En elke tweede zondag van de maand kun je met je eigen motor hier rijden. Eigen risico. Ja, en nou, dat gaat altijd goed. Dat is altijd leuk. En elke laatste zondag van de maand kun je met je eigen auto hier rijden. Dus dat zijn ook leuke dagen. Oh, en daarnaast worden we veel gevonden voor filmopnames of dingen. Filmopnames, hè. Ja, dat is dus geen toeval, hè? Nee. Ik vind het hier zo gaaf. Ja, toch? Ja. Ik kan gewoon jullie bellen. Ik heb een bedrijfsuitje of een verjaardag. Ja. Nou, mensen. Ja. Kom gezellig. Ja, RC hoort. Nee, hoort het hier ook. Ja. Nee, maar via RC komen er ook wel eens nieuwe dingetjes, zoals een feestje of dus dat is ook leuk, Jullie hebben een website en die zijn gewoon te vinden. Actionplanet.nl. Ja, we hebben hem al gevonden, die website. Ja. Ja, nou leuk. Dit is jouw toko? Ja. Opgericht of overgenomen? We hebben hem nu sinds 2005. Dus daarvoor was wel iemand anders die dan hier iets met kwadrijden deed al. Maar toen was het lang niet wat het nu is. Toen was het zo plat als een dubbeltje. Dus wij hebben ook al de inrichting zelf gedaan. Ja. Al dat zand? Ja. Jee! Ja. 200.000 kuub grond wat hier naartoe is gebracht. Emig! Ja. Wow! Ja. Hallo! Kijk. Hij voelt, het is net een bontjas. Ja. Wat is het voor hond? Akita Inu? Akita Inu, dat ik dat nog weet. Akita Inu, Japanse honden. Wat een beest. Maar hij voelt heel zacht. Die is wel mooi, hè? Ja, hè? Kijk even die pels. Krulstaart. En weg is hij. Ik denk dat het een hij is. Je weet al hond. Mensen krijgen instructie om te gaan rijden met een 4x4 auto. Klopt, dus niet op verharde weg. Je kan even anders doen, man. Anders om dat off-road te maken, hè? Buiten activiteit. Ja. Rolf, kijk, 8 uur voor jou, links.
het hele honk, denk ik. Even kijken. Zo. Ja, enorm. Hij zei dat we jou moeten interviewen. Ja, moet niet geloven, joh. Nee, dat ik weet. Hij begon bijna te janken, maar jullie zijn broers. Ik kan niet verder vertellen. Nee. Ik kan er niks aan doen. Maar dat we aankwamen, was het te trimmen. Ja. Ja, vandaar. Maar jij hebt de boel helemaal aangelegen hier ook. Nou, met nog een paar mensen, hoor. Dat is zo, niet zo bescheiden. Je hebt alles... Nou, ik heb wel heel veel hindernis gemaakt, dat wel. Dus, nee, inderdaad, een van de grondleggers. Dat is nu vier geleden, denk ik. Zo. Ja, hoor ik. Nee, het is gewoon rustgevend, weet je. En, we zijn er ook door de week s'avonds regelmatig. En als je een dag gewerkt hebt en je staat hier met een paar volwassen kerels met zijn autootje te spelen, je komt gewoon tot rust. Ja, ja. En bouwen ervan is ook leuk, hoor. Ja, dat is natuurlijk net zo leuk als het bouwen van de entourage. Is ook het bouwen van je car. Je koopt iets en dan ga je aan de bak. Gewoon helemaal erop, helemaal customizen. Ja. Maar met name dan die Land Rover, hè, daar is zoveel voor te krijgen om hem helemaal op te tuigen. Dat is geweldig. Ja. En dat is ook leuk voor de wintermaanden. Ik ben dus bijvoorbeeld een half jaar geleden begonnen met een camper te bouwen. Ja, dan wordt het weer mooi weer en dan gaat hij even aan de kant. Een echte camper? Nee, op een... Een krolcamper? Ja. Dus een Heimer... Op een vrachtwagen chassis. Oh, zo'n Parijs-Dakar-achtig... Die heb ik ook gemaakt in Utrecht. Jemig. Ja. Nee, dat was ook wel leuk. Dat heeft heel lang geduurd. Want ja, de tijd ontbreekt gewoon. Aha. Maar dat is een soort servicewagen geworden van Dakar. En met verschillende aanhangwagens erachter en zo. Wow. Dus, nee hoor, dat is leuk hoor. Maar moet je een keertje terugkomen als we een afspreken met het mensen? Hey, we zijn aan het filmen hier. Ik krijg geen instructie. Ja. Weet je, ook al is een aanhangwagendag. Neemt iedereen die een aanhangwagen heeft, zijn aanhangwagen mee. Dat is ook leuk. Oké. Dat vind je allemaal op jullie website. Als dat aangekondigd wordt. Is er een agenda op? Nou ja, het is meer in de app. Op de site moeten we dat nog wel eventjes wat optimaliseren. Je rijdt zelf ook? Ja, ik ga nu naar huis toe, maar normaal is het zaterdag even een beetje klussen. Hm. En dan daarna rijden. Maar we hebben morgen een evenement in België. Hoorde ik van je broer. Dus we moeten de plannen voor zondag eventjes naar zaterdag zetten. Ja, er zijn ook een aantal mensen vandaag niet gekomen, dat ze morgen daarheen gaan. Dus... Twee weken geleden hadden we een evenement in Uden. Ja, dat was ook schitterend. Weet je. Ja. Dan loop je met 150 man door het bos heen, een mooi parcours. Dat zag ik. Dat is leuk. Je loopt gewoon een hele route af en je autootje hou je bij je. Ja. En dat is wat je doet. Ja. Dus je bent nog een keertje lekker buiten. En je bent een beetje aan het bewegen. Ja, low impact, geen kapotte knieën. Ja. En dat karretje erbij. Ja, het gaat puur om behendigheid. Hè. Dus snelheid moet je hier niet voorkomen. Nee. Ze kunnen wel snel door die dingen, maar dat is niet de bedoeling. Dus we hebben 120, 130 leden geloof ik. Maar dat is net mooi hoor. Weet je, sommige zie je elk weekend en sommige zie je sporadisch. Ja, dus bij elke vereniging natuurlijk. Maar dat houdt nog een beetje in de hand, weet je. Dan kunnen ook nog als mensen dat die meneer uitleggen van, joh, dat daar kun je wel lopen, dat het niet de bedoeling is, enzovoort. Weet je, en als het dus, zoals nu is het heel rustig met dingen van Action Planet, en als we hier willen rijden, joh, we kunnen hier rijden. Als we vrijdagavond de avondrit hebben en het is er is voor rechts helemaal achter de berg. Dan pakken we het hele terrein. Nou, dat is geweldig. We zaten eerst op een ander veld, wat heel makkelijk toegankelijk was. Hmm. Naast bij de FMS, bij de vliegtuigen. Ja. Verderop. We hebben hem heel kort gezeten, maar ik denk als we daar dat hadden gebouwd, dat we hem hier gebouwd hebben, dat je het elk weekend weer had kunnen herstellen. Ja. En dat is wel lekker dat je een beetje van de weg af zit. Ja. De meeste van die obstakels heb ik inderdaad gemaakt. De grootste is die grote brug daar. Ja, dat ding is lang. Je hebt thuis in drieën moeten maken, want dat past ook nooit in de tuin. Zit je in de metaal? Nee. Dat totaal niet. Nee, totaal niet. Gewoon de gamma en... je moet wat mensen zeggen, joh, als je tegenkomt, denken van me. En, ik heb wel wat gekocht, maar goed. Zoals scratch build. Dat is wel leukers. Ja. Wat een ding. Want dat zie je op de website van jullie, dat ze daar overheen rijden. Ja. En zo kwamen we aan. Ik zeg, die brug herken ik. Ja. Dat hele gebied hadden we nog helemaal niet gezien. En niemand, jij was aan het trimmen en we liepen eigenlijk gewoon een beetje zo. Dan denk je, jemig, daar ligt nog een heel stuk en daar ligt nog een heel stuk achter. Ja, normaal gesproken de Rijn half uurtje en dan zijn je anderhalf uur te lullen over van alles en nog wat. Ja, je doet maar dat ook leuk. Ja. En ook tips, weet je, dat je zegt, hey, ik loop daar tegenaan en dan zegt hij, oh, moet je dat of dat. Dat merk ik bij alle takken, hè. Ja. Dat is een hoofdmoot wat bij al die clubs zijn, van je kan daar even tips vragen en dingen doen. Want ga nou niet het wiel uitvinden, precies. Dat is al gedaan. Ja. Koop niet dat karretje, want dat loopt vast. Doe deze, of ik heb nog een tweedehandsje. Zo is het, Twee, hè? Ja.
Ja, de kleine en de grote. De gele kan onder de grijze door, maar andersom niet. Oh, nog eentje. Ja, dat is een mooi gezicht. Een moeilijk stukje. Een uitdaging. Dus je kan ook met verschillende schalen dus op de ja, baan. Die kleine, wat voor schaal is die kleine? 1 op 18. 1 op 18 en die andere is 1 op? 1 op 10. 10. Oké. Okay. Wow. En tot hoe groot kun je op deze baan? Ik had net gelezen 1 op 6. 1 op 6, ja. dat is pit groot. Dat is het. Moet je zien. Complete vallei. Ja. Jurassic Park-achtig. Met modder en al. Ja. Moeilijk. Ja, dat is zeker moeilijk. Ik vind het nog verbazingwekkend dat je een bocht überhaupt doorkomt. Ja. Die bocht hierboven gaat wel, maar je moet die echt zo... Dat zou wel kunnen. Oh. Het is ook wel een tak van sport om makkelijk in te komen, zeg maar. Volgens mij wel. Ja, je kunt niet zo hard. Je kunt naadloos opstarten. Het hoeft allemaal niet zo duur te zijn. Nee. Natuurlijk, maar het hoeft niet. Je hebt gewoon wel, weet je, voor 100, 110 euro. Heb je wel een Chinese crawler volgens mij. Ja. Ja, het goed doseren met je gas en alles, dan gaat het al toch wel wat in de centjes lopen, denk ik. Ja. Nou ja, deze is stiekem. Dit is echt een leuk ding. Die had ik voor zijn verjaardag gekocht. Dat kost 180 euro. All in. Ja, ik ging naar de winkel. Ja, wel all in, ja, met een klein batterijtje erin. Uh-huh. Maar dit kan je gewoon in de in huis, of weet je, boekenbaan kan je gewoon maken. Kan je gewoon, serieus, hoe lang rijdt hij hiermee? Even. Nou, hij heeft hem voor zijn verjaardag gekregen, dus dat is 2 weekjes. Maar hij heeft ook een Rustler 4x4 VXL. Oké, ja, want ik zei al, hij is handig met links-rechts en toe, want dat gaat omdraaien. Maar dat heeft hij geleerd. Ja. En dan dit. Ja. Great. Ja, ik heb zelf ook nog een X-Max erbij, zo'n White Max of V2. Daar rijdt hij ook gewoon mee. Oké. Als het hard gaat, vindt hij het leuk. Ja. Ja, dat is er al van. Ja, wat je zegt, weet je, zeker als kinderen moeten leren, weet je, hier sloop je minder mee. Kijk, die X-Max die mijn honden tegen een lantaarnpaal aanzet. Ja, dat zijn dure geluiden. Ja, we lopen die kant op. Ik kom mee. Super. Moet er nog een paar jaar rijden. Oh. Een Hilux Toyota. Hilux, ja. Jammer. Kleine bandjes erop gedaan. Vind ik echt mooi staan. Oké, niet van die ballon. Er is allemaal Metal Gear achter onderop, hè? Die diff en zo. Het is metaal, ja. Ja, wat leuk. Dat zijn je kinderen. Dat zijn mijn kinderen. En die vinden het ook leuk. Die vinden het ook leuk. Aha. Zo ben ik wel een beetje begonnen. Ik heb een autootje voor hem gekocht een keer. En toen dacht ik voor mezelf, dat vind ik ook zelf leuk. Oké. Vind je het leuk? Oh, dat moet ik van papa zeggen. Niet echt. Hij komt eigenlijk niet zo vaak, maar vandaag wou ze wel mee. Even mee, ja, tuurlijk. Het is ook mooi weer. En de andere keer weer wat anders. Nou, plezier. Ja, veel plezier. Ja. Gaat hij af en aan? Die kan ook gewoon alle kanten op. Kijk, joh. Gewoon een... Eén grote doolhof van... Allemaal ingangetjes, uitgangetjes. We zijn nu bij de top van de berg. Nou ja, berg. Top of the hill. Zo, een beetje een overzicht van de enorme grootte van dit terrein. Moet je kijken. Hier met een motorrijd. 4-wheel drive. Kun je spelen. Ja, het is een stukje lopen hoor, naar het paviljoen. Ja. De instructeur zegt, daar zijn die twee idioten op de berg. Kijk, die twee idioten die daar staan, ja. Daar moet je naartoe. Daar moet je naartoe.
Action Planet Spaarnwoude. Al je 4-wheel drive en motorbike dromen komen uit. Ja, superleuke plek. Als je iets wil met outdoor, met 4-wheel drive, motorrijden, en kom hier naartoe. We hebben zelf gestuurd. Met de kleintjes. Met de kleintjes. Een hele leuke club. Mensen met hun kinderen hier zo. Vaders met kinderen. Die voor het eerst zijn. En ik denk, nou, dat ziet er heel professioneel uit. Waanzinnig leuke baan er beneden. De hele entourage doet er echt wat toe. Hier zou het niet leuk zijn om te rijden. Dit is echt voor die grote jongens. En daar beneden, in dat dal wat ergens daar ligt, rijden de schaalbakken. Supermooi. We gaan weer naar huis. Downhill. Yep. Doei! Doei.